Ik weet niet of jullie het dan online hebben gezien, maar er bestaat een Dovi Keukens remix. En iedereen vraagt constant aan mij van, yo, kunt je die spelen? En ik heb deze zaterdag 3 bookings. Dus ik dacht van, yo, wat als ik nu mijn eigen Dovi Keukens remix maak? En dan gaat die misschien ook viral. Dus dat is de gameplan, man. Volg maar mee in deze video, like en subscribe. En dan gaan we direct in vliegen. En dan beginnen we met het maken van een remix. En dan gaan we die deze weekend knallen, man. Let's go! Oké, hoe remix denk je dat ik heb gemaakt? Nee, man. We hebben een kapot aan de piep remix gemaakt. Tegenwoordig, iedereen maakt zo'n piep-remix en zo'n GPM is super populair en bezig en heeft pas ook een plaat uitgebracht. Dus ik dacht van, yo, ik maak een Dovi Keukens piep-remix. En ik ga het laten horen en jij gaat een mening geven, oké? Wij maken een piep-keuken. Waar is een piep-remix aan? Dat is een piep-remix. Hij is een piepriem. Dat piept. Oké. Wat vond je ervan? Top, top. Mooi. Anyway, doe even alsof ik een producer ben, dat ik zo kan uitleggen aan de producers van, yo, dit heb ik gedaan, oké? Oké, ik ben producer. Ik ga alleen de kick laten horen, dus dit is de eerste kick. Doe even enthousiast, oké? Kijk, dit is de eerste kick. What the fuck, man, hoge. Gekke kicks. Kick. Oké, volgende kick. Dit komt er maar even in. Wat vond je ervan? Laser kick, ja of nee? Kort. En dan de laatste kick, yo, die is wel diep, man. De laatste kick is echt wel maf. Wat vind je ervan? Goed. Wat vond je ervan? Safa. Alright guys, het is zover. Vandaag gaan we de Dovi Keukens remix uittesten, man. Maar yo, hebben jullie je loopschoenen al aan? Yo, ik wel. Nee, dat is niet waar. Maar kijk, het ding is, we moeten lopen van de eerste boekje naar de tweede. Maar we hebben er 3 vandaag. 2 laatste, dan gaan we die Dovi Keukens remix knallen, man. Ik denk nu dat we een beetje warm-up set gaan doen. Dus dat is misschien iets agressief. Oké, let's go, man. Ik heb er zin in. Like en subscribe. Dit is Warme William. Ik heb een remix gemaakt van Dovi Keukens. En ik wil even uw reactie dan. Goed? Ja. Yes, oké. Ik ga het laten horen. Yo, dit is de live reactie van Warme William. Oké, wat vind je ervan? Aanvallen zijn goed, het is goed gekeurd. Mijn avond is goed begonnen. We moeten door naar de volgende man. We zijn nu weg. Kijk, dit is zo de stress. Oké, we gaan volgens de GPS aankomen om 56. Ik moet om 23 op het podium staan. Oké, eerst de cameraman zijn gordel laat aan. Fuck. We hebben al voor 2 rode lichten gestaan. Maar yo, we keep going, man. Oh. Volgens mij letterlijk nog 3 minuten. Dat voelt denk ik dat we hier aan het inbreken zijn. We hebben het gemaakt! We hebben het gemaakt! Dat is niet normaal. Deze was echt gewoon alles kapot. Letterlijk 2 keer de box kapot gespeeld. Het is 2 keer echt stilgevallen. Maar joh, het was zo leuk, man. Hey, daar, wat moet je wat Dovi Keukens? Hij ging hard. Iedereen ging los en gekhuis. Gekhuis! Breng de tent op! Niemand verwacht die kick zo. Ik zei daar straks ook tegen Daan van, joh, het nice hiervan is dat ik het gewoon helemaal zelf heb gedaan. Snap je, ik heb het concept niet verzonnen. Maar ik heb wel gewoon heel de nieuwe remix, de uptempo remix gemaakt. Daar ben ik wel blij mee, man. Het is de eerste keer dat ik iets fatsoenlijks heb gemaakt. Snap je wat ik bedoel? Ja. Wij gaan rijden naar de volgende booking. Big love, guys. We zijn zo terug, hè? We zijn op het tweede feestje. Daar is het. Het is wel echt een zieke stage, hoor. Ik ben echt. Wil je alles kapot maken, man? Ik ben benieuwd wat Beringen vindt van Dovi Keukens. Let's go! Keuken.
van Dovi Keukens, de Up Tempo Remix. Fucking hard. Bro. Wat vond jij van Dovi Keukens, de remix, de Voltrek remix? Die tent, staat die nog recht? Dat is de vraag. Staat die nog recht? Nee. Staat niet meer recht. Deze avond was crazy, man. Maar super leuk. Echt waar, ik heb me zo hard geamuseerd. De Dovi Keukens remix, joh, die gaat echt maf hard, maat. Oké, misschien ga je die online gooien. Als deze video 50 likes haalt, dan gooi ik hem online. Anyway, ik ga nu genieten van mijn hotdog. Mijn curio's erin. Like en subscribe, man. Dit was super leuk. Tot de volgende keer. Gaan we een nieuwe edit maken en gaan we die opnieuw live draaien. Let's go. Bye bye. Woehoe.